Hallo eentjes. Hallo. Hallo mijn Hallo. Kijk, hallo Amke, ja. Hallo. Hallo, ja, goed zo. Hallo meneer. Meneer, ik hoef ga daar kapot. Con gì kêu nhỉ? Con gì vậy? Con gì kêu ạ? Eentje daar. Eentje daar. Ruzie maken. Eentjes doen ruzie maken. Oké, ruzie maken. Hey. Niet doen. Niet doen, niet doen. Kijk, wauw. Hey, die meneer? Wie? Ja, beetje raar. Ja. Meneer? Die moet je niet tegen praten. Nee. Dat is heel raar. Die pakt altijd... Daar lag net toch een doos met ijsje. Ja. Die heeft hij met de handen... Ja? Heeft hij in de prullenbak gegooid. Oh. Dan gaat hij weer dingen op. Dat is toch vies met je handen? Ja. Dan moet je niet tegen praten, hè? En die... Maar Thiên Hỷ is vriendelijk, hè, Robin? Thiên Hỷ is vriendelijk. Hij zegt hallo tegen hem, hè? Ja, maar dan moet je niet tegen die meneer zeggen, want die meneer, als alleen kindjes aan het spelen zijn, dan doet die meneer altijd zeggen snoepje en dan doet die kindjes vangen. Oh, ja. Oh nee. Zo is Hallo. het altijd, hè? Altijd, hè? Hé, hé, hé. Nee. Mag niet. Mag niet? Dat mag niet. Hij wil achter op de fiets zitten, mag dat niet? Nee, nee. Is die van jou? mij. Ja, je hebt gewoon gelijk. Nog niet naar boerderij. Dan mag het niet, hè? Mag niet. Mag niet. Mag niet. Mag niet van mij. Mag dat niet van jou? Van mij mag dat ook niet. Maar ik wil wel rondje aaien. We hebben nou zo goed rond. Ja, ja. Oh. Papa groen. Papa groen. Papa groen. Papa groen. Kijk. Papa groen. Từ xa xa thấy dáng ba ba đi tới chúng ta. Con muốn đổ giày em, ba đổ giày cho con nhá, cho dễ đi nhá. Không chịu à? Ba đi lại đi, ba mang giày cho con á, ba sợ con đau chân á nhá. Không có đau chân, đi khi nào đau thì đổi nha. Die eentje en die andere eentje, die deden het ruzie maken. Leo cửa. Gingen het ruzie maken. Dạ bé Khanh hỉ, ba giữ ý coi chừng té. Cột sau cái gì đó, cột sau cái ghế cho. Hello. Niet eten, hè? Đi rồi nè. Niet eten. Không vô nữa. Cố quá không? Niet eten, niet eten, niet eten. Alleen rau cà nữa, nít eten nữa. Ik denk onze 2 honden. Weet je wat die zei? Staat de kut eentjes, ik vind jou niet leuk. Nietje, mag jij niet zeggen, hè? Gewoon niet leuk, hè? Dat is leuk, hè? Rồi đi nè. Đi hỉ, đi hỉ. Oh, Ủa hai đi rồi. Rồi giờ con đạp tiếp đi. Đạp nãy giờ chứ. Chờ ba đi vòng vòng này, chờ ba. Dientje, die gaat aan de kanten, ik ga het trucje doen. Die gaat aan de kanten, ik ga het trucje doen. Dạ, ý ra cho Robin chạy với lại anh Hỷ chạy con. Đi xuống dốc hả? Còn ba lực hả? Yeah. Ý đi với ba đi. Ủa mới đây nó ăn xong rồi à? Nhiều người quá kìa, họ đang có kìa, nhanh lên. Nha, bé Khanh ấy ơi, Hỷ ơi.